Op zondag 1 mei vond het jaarlijkse vogelschieten weer plaats op de schuttersweide van het Zandakkergilde van Sint-Jan. Die in deze schutterij zal voorgaan, zal meegaan, zoals u met ons allen meegaat. Dat vragen wij u door Christus onze Heer. En van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Ik wens jullie allemaal een hele fijne, succesvolle middag en ook vervolgens weer een prachtig seizoen, want dat gaat nu onder deze stralende zon gaat al beginnen. Dankjewel. Nou, het koningsvogelschieten, dat is de oudste traditie die er is eigenlijk. Dat is bij elke schutterij en bij elke gilde is dat de traditie bij uitstek. Waar de koning geschoten wordt, dus de vogel naar beneden gehaald. Dus elke schutter die doet een schot en dan komt op een gegeven moment dus de vogel naar beneden. En die is koning van de schutterij. En de koning van de schutterij is eigenlijk het hoogste. We hebben een bestuur, we hebben een dagelijk bestuur, maar de koning is origineel eigenlijk het hoogste. Men zou zeggen de keizer is het hoogste, nee, de keizer is een eretitel. Maar de koning bepaalt in wezen van oudsher dan, hè. Dan moet de commandant die moet komen vragen van majesteit, waar gaan we vandaag naartoe? Ik zou maar zeggen dat we naar Horst moeten gaan. We gaan vandaag naar de schutterij van Horst, commandant. Wilt u de schutters oproepen om zich te formeren om naar Horst te gaan? Dat moet dus de koning aan de commandant zeggen eigenlijk. Het is een traditie die dus eeuwen en eeuwen en eeuwen teruggaat. En dat is dus het mooiste van het hele spel. Er komt nooit een eind aan. En elk jaar krijgen we weer een nieuwe koning. Zoals we dus hier kunnen zien. Dit is een stukje van het koningszilver van het Zandakker, Gilde Sint-Jan. En dit zijn dus al de koningsplaten. Elke koning die doet dus elk jaar een nieuwe plaat erbij voegen. Daarop mag hij zijn naam, uiteraard van welke vereniging. En hij mag dus ook een symbool erop doen van zijn beroep. En dit is dus de koningszabel die dus bij het hele spel hoort. Er komen nog meer attributen bij. Maar dat is dus hetgene waar het over gaat. Dat is mij te oren gekomen dat jullie naarstig op zoek zijn naar uitbreiding van jullie vereniging. We zijn altijd op zoek naar uitbreiding. En waarom? U heeft nu een prachtige groep gezien waarvan we heel blij zijn dat we een heel stel jeugd erbij hebben. Die breidt uit als kool momenteel. Maar we hebben zo graag vaders erbij. En ook en moeders. Maar we moeten met de jeugd zijn, want als we de kinderen hebben, dan komen meestal de vaders en moeders er ook wel een keer bij. Want we willen eigenlijk de groep nog veel groter maken, want we kunnen nog veel meer laten zien. De officieren zijn nog lang niet volledig. De 2 sapeurs, die zijn er niet meer. Die hebben daar prachtige uniformen voor. Fijn, we hebben dus diverse zaken die we gewoon niet kunnen laten zien, omdat we te weinig mensen hebben. Dus als er mensen zijn die zich geroepen voelen, eventueel mensen met een grote baard die het leuk vinden om in een oud militaire uniform te lopen, om als chauffeur bij de schutterij te komen dienen, graag. Maar gewone mensen, wij zeggen altijd, de mensen die dus uitgevoetbald zijn met een voetbalknietje, bij de schutterij kunnen ze altijd nog geweldig meelopen. En dat zijn meestal ook de trouwste mensen die er zijn.